uitvrij onderzoek. Dat is beter voor mens en dier. KPG uitbreidingssale. KPG Ljouwert wordt flink uitbreiden. Voor jou de kans om bij Kwattingen een meubel, keuken, bed of winaccessoire uit uw stokcollectie aan te schaffen. Profiteer je daarom nou van uw uitbreidingssale. Bij KPG Wonen in Ljouwert en Boetenpost. Dit programma wordt mooi mogelijk maken door ROC Friese Poort. Ja, goedemiddag en welkom in Wezen bij de schaatsen van de Sint-Jabek. En dan weet alle leerhebbers van de vierleppen wel waar het ook hier. Het Friese kampioenschap vierleppen stiert weg van de door in 2017. 48 leppers in 5 verschillende klassen zullen straks strijden om de titels bij de famkes, de jongens, de junioren, de vrouwen en de topklasse vanzelf, de krijkers. En ja, die hadden er al eens in. We zitten er vanmorgen even een beetje overheen vanzelf, want het regent nogal wat. Dat is ik te vernemen van de publieke belangstelling. Het rint nog net zo goed, maar het is mooi opklaren hier. Het waarsjocht er goed uit en het vooruitzichten ben ik knap. Dus het lijkt erop dat we gewoon een goede wedstrijd springen kennen. Ja, en dan is het aanstaan de vraag, waar worden de opvolgers van de kampioen van Verline hier? Wij praten even over together met Hendrik Murk-Haastra, die hier al een paar hier bij mij om tafel stiert van om eens even vooruit te zien naar het kampioenschap. Ja, laten we maar gewoon even bij de eerste klasse beginnen, de Famkes-klasse. Sigrid Bokma is dat denk ik nog de uitsprutse favorietkampioen van Verline hier. Ken dat nog hoors? Ja, het kan altijd doors. Ja, hoors zullen we hier net heen te gaan. Maar ze doet het dit hier wat dat betreft wel weer poer best. Hè. Ze wint de NWM, ze is de beste met de twakkamp, ze wint 9 van de 18 wedstrijden. We zullen dus ik dat ze 9 net wint van die 18. Hè. Dat simpel kan ze ik weer concluderen. Dus daarbij een Bente Vlas, die ontwikkelt haar nog, die gaat vooruit. Ik zei net dat Sigrid achteruit gaat, maar dat puur het klassementje, als het 12 hele meter minder dan vorig jaar om dit tijd, dan denk ik toch, hij zijn jong famke, ontwikkeling moet teruggaan en het stagneert een beetje. Maar het zie ik me een beetje zwaarder genoeg. En dan bent de Vlas, wat ik zeg, ik weet volgend direct nog uit bij de famkes, maar die moeten we dit van een beetje goed in de gaten houden. Verder zijn Vardouw van Akker, Remke, Rispens, dat ben ik vooral in dit, maar nu zit er zeker nooit meer kennen. Dus ja, Sigrid. Absoluut de grote favoriet, maar daar ben je wel een periode op vinkertouw zitten. Simpel zijn, als Sigrid geen Fortendalk of misschien geen vierde sprongdel zet, dan hadden oren al die kans. Zeker weten. Ja. Gaan we naar de jongens, daar krijgen we Savisa naar kampioen. Hessel Haastra die is nu bij de junioren, dus daar komt een naar kampioen. Ja, waar ben je de kans, Savas? Nou ja, Hessel weer vorig jaar de nummer 3 en die ziet in één keer Wietsenauta en Jarig Wijstra helemaal in de waai. Nou, die ben ze ook kwijt, die is lekker bij de junioren. Ja, Wietse dit hier is fantastisch. Tretje wedstrijd won. Jarig. Omdat Jarig ik zo goed weer hebt, moet Wietse ik steeds zo 4. Dus die twee die hellen het beste uit zichzelf naar boven. Dat binnen fantastische leppers. Geen beide takken meer oor naar de junioren. Dus ja, ik denk dat dat toch heel spannend wordt, die twee strijd. Jarig is natuurlijk wel een beetje een toeslepper. Hij komt van Tjom, traint hier. Wollet Challet, daar had ik wat goed te maken met vorig hier. Want toen was hij helemaal net happy met zijn FK. Dus ik ben daar heel benieuwd. Pure papier, zoals Wietse het de beste papieren. Maar ik denk dat het een tweestrijd wordt. Dan onder zitten alle jongens die springen op het tweede plakje. Zij eerlijk moest wezen. En wie dat dan wordt, dat zal we zien. Ik denk dat Rutger Haastra de beste papieren dan heeft. Die man is maar een enorme uitzitter. Santje heel, misschien Helly kennen. Heel iets 18. Maar ja, Wietse en Jarig, die ben het hier als vaak dik en dik hoe die 18 hier. Dus wordt mooi strijd. Dat ben de man in eerste plek om naar de zeer, maar de oren hebben een kans. Ja. Dan geven we naar de junioren. Die hanteren nou, dat staat boven in een klassement. Maar ik moet eerlijk zeggen, als ik het nou rierde, maar dan denk ik van, nou, dat is een klasse, dat waak ik net op het seizoen. Nee, en Frederik Kramer staat boven in het klassement. Oh, ja, even herstel. Nee, ik heb in huiswerk ik die. Ja. Ja, Frederik in het hier, ik ben fantastisch. Jan Teerde is fantastisch. Rutger Piersma, het de wereld uitsprong. Beste seizoenprestatie. Bobby Zwaagman. De Pietje Bel van het Vierleppen. Stiet er altijd op grote wedstrijden. In Burgermanier, 1990. Ja, haast 20 meter, we hebben het hoor. Ik bedoel, Jetse Bokma, oude onderwaasje, 9 meter doen. Er is eigenlijk, het wordt heel spannend. Een leuke klasse en ook een leuke klasse voor de toekomst, denk ik. Wat zit er het talent? Ja, nee. Grut. Ja. We halen eerst even naar het Fries volkslied.
het Fries volkslied. En dan weten we dat de wedstrijden haast aankomen, dat de mensen hun kleermeidje. Dus we gaan maar gauw verder met de volgende klasse, de vrouwen. Ja, dat is toch wel een uitsprutse favoriet, denk ik. Marit van der Wal, had die geen rare dingen dat wint ze, joh. Simpel. Ja, niks zo simpel is het. Die kennen ze eigenlijk alleen maar van haarzelf verliezen. En nou, hij juist in het Philips Café op proberen ze een beetje op te kiedelen hier. Want ja, de laatste size hier binnen het flutwedstrijd, dat ik het steeds maar op de FK. Goed, dan komt er een Fries kampioen uit, want de eerste wint uiteindelijk. Maar we willen nog, ik wil eens een leuke, goede wedstrijd zijn bij die vrouwen. En dat Marit, dat kind, dat had ze in augustus Excel laten. Ze springt waar ze te jong, zegt je wat weer, zegt je 94. Vorige week is nu zegt je 55. Dat ben afstand, die kant wel op. Ja, Hiske Galema, zullen er iemand wel bij steen, Klaske Nautakest op rekening, een Melanie Heins. Maar als Marit doet wat ze dwam wordt ze gewoon kampioen. Als Marit het zittenlid binnen meer de kanshaver, als Marit doet wat ze kent, dan is ze net op lep. Zo simpel is het. Zo simpel is het, Gerrit. Ja. Pakken we de laatste klasse erbij, de topklasse. Ja, Arne Galema, de winnaar van de laatste 2 hier, die zit in Nieuw-Zeeland. Bart Helmholt, de Zandvoorder kampioen, die hem ophouden. Ja, dan binnen natuurlijk ineens 5-6 favorieten, denk ik. Het is onvoorstelbaar. Kijk, straks zeggen ze, die hele topklasse is favoriet. En dat is ik zo. Ik bedoel, het is wat dat betreft heerlijk. Nat Bronsma, ja, dit hier wil de grote smaak maken. Die beste seizoenprestatie 21-09. Eerst 21 meter sprong dit hier. Met Keningsleppen in Burgum, dus doet te kloppen. Massoes ze kennen, maar een Isbrand Galema, een Sietse Bokma, Age Hulder, Hannes Kerjon. Alle meesten die de laatste week dik en dik hoe die 20 meter liepen. Alle Erik jongens die het weten, hoe het kan gebeuren. Ja, Tevens Hopma, mag ik net vieren. Ja, maar dat moet ik zeggen. Van de mooie, springt dus eerste wedstrijd van het seizoen 2054. Dan begint hij, die billig een beetje wat te kreken hier en daar. Hij heeft wel blessure leedhand. Maar nou doen de waasje werd 2 keer dik en dik hoe die 20 meter. En Tevens is ik zo'n man. Coole kikker, stiet er altijd op de FK. Jouw Juster Joen ik al op Omroep Friesland televisie van. Ik heb er zin in, ik heb vertrouwen. Het niet gebeuren. Ja. En had al een keer jij kampioen geweest. Absoluut. En toen maar een hele viersprong, 2080 meen ik al. Ja, dat is nog steeds in PR. Tevens Hopma 2083 in 2011. Ja. Dus het zou wat dat betreft natuurlijk van hem prachtig wijzen. Dat Husarenstikje nog een keer ter herhelling. Maar dat werd een schitterende Iepenstrijd. Ja. Een Iepenstrijd. 2 jongens erbij die het, wat minder kans hadden. Dat komt natuurlijk toch wel omdat die topklasse wat sneller in is. Maar dat die meesten niet voortgang binnen. Ja. Die zullen vooral hun richtje maken op een persoonlijk record. Maar deze zijsmeisje, ja, dat ben toch echt titelkandidaat. Ja, en dat soort man kan natuurlijk wel een favoriet uit de finale. Wie hebben? Dat zou voor u als publiek een beetje jammer wezen. We want natuurlijk dit groepje dat er de 4 finalisten nu komen. Maar dan zullen je horen het wat topklasses heel oorzaak denken. En dan zal ik een keer bij de oorgangsklasse wezen. En maar een jochentje mee te sprongen, een dikke 18 en heel. Ken dat ik samen badden. Dus dat maakt het ook weer interessant. Ik zorg even naar de scores. En ik zorg dat de eerste leppers beginnen te springen. Dus wij horen gauw op Hendrik Murk, hier Snjonken, collega Freek Wijmer zitten om het hulpje hier van commentaar te voorzien. En ik tref die haast weer in de pauze. Van deze afdeling hier in Wezen wint hij als derde. Ja, en dan is het FK officieel uiteindelijk. Op de eerste batter bij de Famkes hebben we een sprongsjongen van Fardo van Akker. Die wordt nog opmetten. En op de middelste scores Wisse Broekstra uit Tjemerum, lid van Weensum. Hij zet een creëerde eerste afstandel. En dit is de eerste wiertsprong van de midje. Daan de Vries uit Veenwoorden. Hij leert in de oergangsklasse. Biedt daar het spits aan. Maar is dit de eerste die even feelt hoe warm het wetter is. Dan ben we officieel los. Alle leppers maar je 3 keer in actie komen. De beste afstand telt dan. En de top 3 in de meeste klassen. Die komen dan straks nog in aanmerking voor de finale. Daar krijgen we nog 2 sprongen. En daar worden uiteindelijk de prijzen verdeeld. Van harte welkom. Ik deze, volgens mij is het fantastisch. Er is een mooi plakje daar. En ze willen de hele mensen in de wattenlijn met appels en drankjes en hapjes. Fardo van Akker noteert 12,58 meter. En zij het opvolgen op deze batten terug Mare Dijkstra uit Molkmaar. De eerste afstand, Wisse Broekstra, de 15 meter trekje. Die blijft droeg, komt minder 4. Had even een skofje uit de roulagewest, ankelblessure. Maar mooi dat ze er op tijd weer bij is.
En dat het er dus is voor goed, zo samen dus in de finale. En op de middelste batten, Ties Jan Boortsma. Kan die voor een afstand wel zetten? Nou, hij ziet het wel op dat weer punt, maar komt er net oerheen. En dus had hij nog 2 kansen oer straks om die jongensfinale te helden. Dat zij domineren de jongenslegger. Maar dat plakje nummer 3 bij de jongens, dat werd eigenlijk het hele seizoen wat alwisselen. Dus de Ties Jan Boortsma, Rutger Gaastra, Abu Steenhaal, de Ben Smit. Dus het zit waarschijnlijk vechten wezen tussen die man voor dat tweede plakje. Maar Dijkstra, 11 meter. Jesper Demmer. Start zijn mooi in de eerste sprong. En deze direct dit kleer voor zijn eerste sprong. Misschien was het hetzelfde als een jaren. Dan zei wist van Siegfried de meeste wedstrijden. En die zit voor het wel aardig in die stok. En zet je het voorlopig de 4e afstanddel. Heel mooi begin voor Jesper Demmer. Springt Cindy Line on, die het op 18 meter leidt. Nou, zijn persoonlijke record zit op 17,99. Dan docht hij het hier dus uitermate goed. Voortendaags is zijn allereerste sprong. En hij zit dan net eerst helemaal in de top van de pols. En doordat hij junior is, kan hij zich nog plaatsen binnen de finale bij de junioren. Daar moeten we rekening mee houden. Maar Dijkstra die straks zeggen kan tot halve meter draaien. 80. Maar Jesper Demmer, die noteert Santje 52. En die Santje 52 blijkt dan toch een nijpersoonlijk record te wezen. Ja, ik hoor niks. Ik heb altijd blij thuis. Die vrouw is de goal behouden als het thuis komt. Maar oude wedstrijden die het toch wel heel erg mooi. De NFM, de Niels, we hebben een hele mooie wedstrijd. Sietse Hazewindes. Afstand wel zetten. En dit in het begin is dus een goede. De man uit Verwert. Centimeter 52. Die werd begelaat terug met 1 minder als Bart Helholt. Maar die zucht zijn pupil uit koers gaan. En ex-Sietse Hazewindes begint bij een wiertsprong. En dat zou zomaar kunnen aanwijzen kunnen voor een finale kap. Bart Helmholt, ja. Voor de eerste keer net zelf als actief lepper in actie. Maar nu als coach. En een van zijn pupillen is dus Sietse Hazewindes uit Verwert. Talentvolle jongeman. Eigenlijk nog maar krek uit IJzet met de lepperij. Maar die hoopt het in de voetsporen te treden van zijn grote voorbeeld Bart Helmholt. En derde goed in de finale. Dat zul je waarschijnlijk net weer aflezen. Thijs Vaassen. Maar je weet natuurlijk nooit wat. Ek, lid van de afdeling Weesum, springt dus een thuiswedstrijd. Thijs Vaassen, ja die gaat te vlug hoor, gaat ik een eind uit koers. Kan dit hier al tot een nij PR over de 18 meter. Wiels dit Femke Rispes is die dit seizoen verraste. Na een 4e sprong schroeven haar PR op naar oer de 15 meter uit Niehoven. Femke Rispes. Maar daar komt ze nou net. We melden je nog even dat bij de Famkes-categorie Bente Vlas de leiding had. Met 13 meter 79 voor eerst. En dat op de orenbatten nog wat zacht wordt. Je kunt toch al de nodige wiertsprongen noteren. Wielst als je aan een FK beginnen, zo'n je zezen, bouw het al een beetje op. Maar ik zie de eerste sprong wat zever. En verleng dat erna. Statistiek uitstand. Aan de andere kant, als ze heel zit en heel veel komen, dan kun je soms een 8 meter door de sector springen. En dat is zo. Ja, ik Rutger Haastra die kokt toch te volle. Goede wedstrijd te springen bij de jongens. Nog maar 1 droegsprong. En dat is van toespringer Wisse Broekstra in die categorie jongens. 15 meter trekje. En de rest gaat achter elkaar te wetter. Doet het de volle weg, Hendrik? Ja, daar ligt het wel op. En vaak is het juist bij dit soort jongens belangrijk dat dan ik een coach zei van hey, we bouwen de wedstrijd wat op. Want dan hebben we hier kritiek op de coaches, ja. Maar
het lijkt dat er inderdaad krijgt wat te scherp zit. Dan word je natuurlijk al heel goed uit aanzetten. Maar goed, dat is op zich, ik is beter maar een beetje zeesprong beginnen. Dat is die dan letter uitbouwen kerst, is mijn mening. Maar goed, jarige Wietse komen er nou aan en die moeten toch bij de jongens de show matching in. Dus ik ben benieuwd dat dat wordt. We krijgen eerst Jelle Douwe, de Vries. En ik die wegen te volle. Die gaat dan ik opkomen. Ja, de eerste batter wol een broeksprong. Gerbrich Steensma. Ik die zal nog net tevreden wezen met wat ze hier zien. Ken volle verder. Maar had in elk geval droeg door de kant hellen en hopelijk wat informatie hellen uit hoe de stok stiert en hoe die aansteen maakt. Ja, hij zag hier bij de Famkes is natuurlijk wel nieuwsgierig. Je gaat er een beetje vanuit dat Sigrid Bokma en Bente Vlas die finale wel hellen hier. Bente is natuurlijk keurig begonnen met 1379. Maar ja, wie van die andere Famkes dan gaat er stredde persoon maar naar die finale. Dat is natuurlijk wel een even street. Dus dat is wel nieuwsgierig. Sigrid Bokma stiert te wachten. Topcall in de hand. Zij komt straks naar Inge Demmer in actie. Maar wat voor u heel nieuwsgierig is. Wat gebeurt er op die middelste batten? Jarig Wienstra met dat prachtige persoonlijke record van 18,69 meter. In de categorie jongens. Bij de jongens stopklasse. Daar geven ze naar jarig Wienstra. Hij loopt de prannen in dat klassement achter Vincent Alta. En wist dit seizoen 4 keer een duiktitel te pakken. Dus wij nou sjoggen naar Inge Demmer. Maar voor mij niet verbazen dat jarig Wienstra jeder uiteenzet. Dat maar we even in de gaten houden. Ja. Leppers sjoggen naar elkaar. Weten dat wij het liefst net hadden dat ze tegelijk springen. Het publiek lever ook net, want iedereen verzint het zijn eigen. Dan is het toch Inge Demmer die het uiteenzet is met die sprong. Ja, nee, helemaal scheef. Lieke even een aardige drieging, maar dan is het nou de beurt aan jarig Wienstra. Eerste sprong in de jongenscategorie van jarig Wienstra. Kan hij dan voortdurend een recht afstand deel zetten? Nou, in elk geval is hij de eerste op Nota. Maar voorzien dwaan. Ja, maar ik denk dat jarig dat dus wel doet op die manier. Van met deze sprong normaal sprutsen, zit wel in die top draaien. Dan heeft hij nou jouw sprong om te richten op die Friese titel. En dat is natuurlijk hartstikke slim. Die stok en een mooi stukje verder straks. En hij, ja, hij maakt het denk ik een heel acceptabel afstand derde. Niels Koetsier, wat kan die snel zitten? Nou, soort drieging. Ja. Maar echt hij had de stok correct te 4. En Niels Koetsier, ja, dit seizoen topklasser. Drokke werkzaamheden. Een klasse aanzakken naar de oorlogsklasse. Die oorlogsklasse, dat is eigenlijk een soort mengeling van junioren en senioren die het krijgt net in de topklasses zitten. Precies. Een soort kweekviewer van jong talent. Koetsier dus echt een bierpak. Ja, de rubbers die de leppers allemaal voert had, die moeten natuurlijk na elke sprong goed skien maken worden. Geen zandkerels er meer in, want dat snijdt in het vlees. Dat wil je net. Even een skienmeidje. In dit geval Anneke Broersma. Maar wij zijn vanzelfs heel nieuwsgierig. Wat doet de topfavoriet bij de Famkes, Sigrid Bokma. Coole kikker. Ijzersterk. Lept de vrienden hier alles een keer over de 16 meter. 16 meter zien om correct te wijzen naar die Burgum. Ja. Dat had ze maar één keer hellen. Precies. En ze kennen het. Toen dacht ik, zij wordt hier die dat Frieske Famkes record van 1650 sprong terug Marit van der Wal. Niet dat dit hier wel pakken gaat. Nou ja, dat zou hier ook mooi wezen. Zo had ik net mee nu komen. Maar dit hier dat dan net gebeurd. Dat begint zo hardkeurig, hè. Wal voort, de eerste sprong ontnota. Sigrid Bokma uit Hielpen. Dat zult toch hoe de 14 meter ging zo'n beetje. Ja, mooi op safe. Mooi het kopje erbij. Zo van, dat is clear. Misschien finale. En dan begint de strijd nou echt voor mij om proberen ja, natuurlijk Fries kampioenen bij de Famkes te worden. Maar zij is ik hier maar nu zitten. Niet maar de zilveren pols bij de vrouw die de vertrok in kennen.
Nou, dat had ze in principe Dit wollen is een hè? vlakje verder dan alle Wedstrijd vrouwen. West, dat zij als Famke alle vrouwen voorbij sprong. Precies. Onmogelijk is net. Nee. Jos Bethlehem. Kijk, die een eind uit koers. Komt wel over de 50 meterlijnen. Of over de 40 meterlijnen. Nee, de 50 Ja, meterlijnen. 50 meter in, ja. Marcel net tevreden werden. Ja, wat kan deze man? Wietse Nauta. De oren topfavoriet bij de jongens. Kan mooi, die hè? voort door het baltje heen? Ja, het is wel twerkenwikseling. Maar hij gaat over dat lijntje. Voorbij Jarig Wienstra dus. En dan zal dit de eerste centimeters een beetje wijzen. Ja, dat is juist toch, hè, die de betere liepers, dat is juist nog Sigrid Bokma, dat is juist nog onjarig, dat is juist nog Wietse. Die beginnen op 7, maakt je nou mooie, nou om en bij de centimetersprong. En dan wist eigenlijk van, finale is wel oké, is wel helle. En nu begint die strijd om het kampioenschap. En dat is, als er te lang ontpielen is om die finale te hellen, ja, dan wordt het een dreigensneute midje voor die, om zo maar te zeggen. Dus ik vind die tactiek, dat is gewoon eigenlijk de enige goede tactiek op een kampioenschap. Kunnen we ook nog even melden dat Sigrid Bokma uitkwam op 30 meter 90. Krijgt nog geen 40 meter. En hier de laatste in de Famkesgroep, Terza Bosma van Driels. Die kende er nu nog net op antwoordje. Is ik nog een van de jongsten in die groep. Maar had haar echt al snelheid in verschillende wedstrijden. Ja, die won zelfs hier, hè, op Sanse Jury in het Heidenskip. Die is om tredje zondag en af. Die wedstrijd won ze. En de eerste centimetersprong is een feit. En die komt op namen dus van Wietse Nauta van Driels. Hij neemt voorlopig die koppositie oer van Jarig Wienstra. En dan is het titanengevecht echt uiteindelijk. Ja. Ja, nog altijd Jesper Demmer, Santje 52, de eerste van de hele wedstrijd. Krijgen we hier Abeluk Stedenhouder. Nee. Bij de junioren. En wat kan Dreven Skiewink in die oorlogsklasse? Nee hè? Nee, bij lange nijn het. Min oren. En dan, ja, als de Polstak dan wel op scherpst in heeft wat hij heeft, ja, dan in die combinatie net gelukkig kozen om zo maar te zeggen. En dan keer dus kop komt op de vier. Ja. Kunnen we voor Terza Bosma 10 meter 80 noteren. Nou ja, dat is van de statistieken, die kennen we wel volle verder. Maar opmerkelijk is het dat in die hele Famkesgroep net één wiertsprong zit. Nee, dat is inderdaad opmerkelijk. Nou, hulde aan de coaches, vind ik. Dat is een goed... alleen in het begin maar een droegsprong. Even het gevoel krijgen van dit is eens een 2000 zandje qua FK. En dan nog 2 sprongen om er wat moois mee te doen. Daar komt het eigenlijk op deel. Ja. En ik heb het altijd de jongens in de oorlogsklasse wat verleren. Want daar is het een behoorlijk waterballet op dit moment. Nou is het vanzelfs, ik zei dat die categorie echt poppen haarzelf uitstegen, maar willen ze een kansmeisje op een finale. Hè? Precies, dat denk ik helemaal niet eens, Frederik. En dat is juist met name in die oorlogsklasse. Ze hebben allereerst ook iets, als we u zo'n ultieme sprong nooit zien. Dan hebben we zeg maar hier de finale, Helly. En ja, dat zou natuurlijk voor hun de ultieme droom wijzen. Ultieme dream. Maar dan met alles wel mooi zitten. Dus begint je risico's te nemen. En dan is bij 4 leerten de kans eigenlijk wel 80% als het in het winter beduidend. Maar goed, lukt het een keer. Ja, dan heeft het inderdaad in droomsprong. En dan is het misschien voor het eerst in je leven door de 18,5 meter. Naar het Bronsma, jawel. Stiert al clear bij die lange top. Hij is vanzelfs de uitsprutste favoriet in de topklasse, mag ik zeggen. De gedoodverfde opvolger van zijn trainingsmaat Bart Helmholt. En wat kan Minne Smit op eigen accommodatie? Ah, mooi. Die zit er heel aardig in, hè? Ja. Die zit een keurige sprongdel. En die weet natuurlijk van ja, die eerste beide jongens, Jarig en Wietse, die zal ik in de 40 zien. Maar er moet echt een treden mee naar die finale. En waarom zou ik dat net wijzen?
Wedstrijdsbegin van Minne Smit hier uit Weesem. Dus ik ga je een goede set En dan de laatste sprong in de oorlogsklasse is op een nee een wiersprong. Ja, Mooi dreiging, dat wel. Bouke de Jong van Parkeer. Ek die weigert te volle. Nou, Minne Smit, ik kreeg het aan de andere kant. Minne Smit liep het, met alle respect, nou maar een mansie. Hij is net heel stevig gebouwd, maar dit was je laatste hier al bij de jongens. Dat betekent bij de jongens takken meer een soort hoor, behalve Wisse, Rutger en Abel Luc. Die alle oorman volgend hier naar de junioren. Dus ja, dan is het een beetje je laatste kans dit hier om wat cent te letten, om zo maar te zeggen. Voorlopig een netjes tweede plakje voor Minne Smit met 15,42 meter. Ja, en deze man die mag nog even wachten. Die komt haast in het tweede blok. Topklasse, de vrouwen en de junioren. Nou gaan we over naar de tweede ronde. Wie de famkes, de jongens en de oorlogsklasse. Vardouw. Ja, kan ik zomaar uit haar slof springen. Een mooi persoonlijk record van 4,92. Nou ja, als je natuurlijk een 4 meter sprong noteert, dan, ja, dan ben je op dit moment even spectator. Dus. Tweede F-skraaf sprong van Vardo van Akker. Er zit een progressie in, die stak bloed aardig stil en steen, hè? Ja, hier een prima resultaat voor Vardo van Akker. Verbetert haarzelf onmerkelijk. Ja, die bouwt het dan toch heel mooi op. Maar wat jammer, Frederik, dat ze, want dat is een groot talent, maar dat ze die sprong net helemaal lekker aanmaken, vind ik. Want je zit ze er heerlijk in. En dan ineens gebeurt er wat. Ze komt er heel. Oh, dan denk ik, Famke, wat als die sprong aanmaakt, dan pakt er een lietse meter, 20 centimeter pakt erbij. En dat kost niks extra's. Dat leest nou lezen. Dat vind ik dan jammer. Wisse Broekstra bij de jongens. Kan die dan nog progressie maken? Kan dat 15 meter trekken in zijn eerste sprong? Nou, zal daar nooit volle bij springen, denk ik. Maar Vardo van Akker neemt wel degelijk de koppositie over bij de famkes. 14 meter trekken. Dus echt daar gaat de competitie los. Daan de Vries in de oorlogsklasse. Hier met een wiersprong. En die kan beter. Kan hij de pols op de punt krijgen. Dit gaat heel stuk beter als Lies krijgt. Ja, behoorlijk scheef. Dat kost nogal wat decimeters. Maar een mooi herstel naar die eerste weersprong. Dat is duidelijk. Het lijkt mij een ruime centimeter. Maar ik vraag me altijd genoeg is om Jesper Demmer van het eerste plakje te krijgen. Maar het Dijkstra, ik een prachtig PR van 1468. Maar dat niet voor hier. Ik vind maar dit hier jusjes minder, om zo maar te zeggen, dat hier ervoor. En dan vind ik altijd bij famkes en bij jonkjes, die ontwikkeling moet zich wel voortzetten. Ja, had toch wat een backsetter gaan, hè, na die blessure. Of ze eruit west. Nou ben daar bij Made, ik weet dat ze het haar huid verlendt hier en dat is natuurlijk in en in triest. Het hele jonge leeftijd, 50 hier. Dus dat is heel slim en dan kan je je voorstellen dat jullie hebben natuurlijk even minder belangrijk is. Dus wat dat betreft ben ik al lang blij dat Made er gewoon weer is, de gewoon weer stiet en bij mij dat. En ik heb eigenlijk toen eenmaal gepraat, ik nog een keer hartstikke fleurig is. Dus dat zijn dan dingen die misschien wel minstens zo belangrijk binnen. Dan is jullie hebben ik maar bij jullie hebben. Ja. 6 stuk weg. Tizian Boortsma in tweede sprong. En dat is een stuk beter, hè? Maar ik doe hier toch nog een einde koers, maar hij zet een afstandel. Ik kan nog even melden dat Wisse Broekstra strakjes 15-12 besprong. Nee, die 15-trekje van de eerste sprong. Ja, dit is het Tizian Boortsma die denkt, huppakee. Ik wil naar het tweede plakje toe. Grote, sterke klimhandel. En jammer dat er Oesa Brigitte. En dan toch nog een mooi afstandel zet. Maar oh, het zijn knape rug. En dan gaat er ook dat lintje van centimeter. En persoonlijk record van 16,89. Ja, dat biedt er ook in, denk ik. Ja,
Zie je juist het mooi in beeld bracht. Heel mooi door de cameraploegje genomen op Friesland. 5 camera's loopt voor Erik, dus wat dat betreft vanuit alle standen en posities kan het in beeld gebracht worden. Ja, het is toch blij mooi hè. Fleurige vent. Tizian Bootsma van Nijlon. Ja, en dan het antwoord van Bente Vlas. Ja. Die oren favoriet bij de vrouwen. Ken die haar niet vol hellier. Die komt ik al wat stadiger naar de andere kant daar. En nou, in de buurt van het baltje, maar ik word uit koers. Dus ik denk dat dit toch nog wat minder is. Zo hoe is dit? Oh. Ja, de man die dadelijk boven water komt is Jesper Demmer. Omdat de koprenner in die oorlogsklasse. Stier helemaal stil. Maar dan op het laatste moment hoe zie je. Ik denk dat de Wien hem toch even pakte. Hè? Want het ziet er zijn en dan kan ze de Wien rug van voren. Maar dat beter dan ziet Wien. Maar goed, als dat stilstiest en je bent lichtgewicht, zoals deze Demmer is, dan pakt hij die. Ja, Tizian Bootsma, de springer op de middelste batten bij de jongens. 1590, betekent dat hij nou toch gewoon naar het derde plaktaal hebt is. Ja. Jarig Wienstra, de tweede, eerste Witsenauta. Maar Tizian Bootsma voorlopig op brons op een finale plak. Ziet ze hazen win dus. Gaat weer helemaal uit koers. Tweede wie het sprong. Ik zal dadelijk even in Olisma de mij zien coach Bart Helmholt. Want ja, dit maar de was. Femke was al uit vierde in het klassement. En daar is dus zich mooi van de Nederlandse kampioenschap. Dat is het jaar van dus Maarland. Femke Rispers dadelijk in actie bij de Famkes. Sprong een enorme uitzetter van 1502. Ja, toch in Burgum? Nee, maar de NWM zeker. Ja, er al. Ik had zelf ik jongen. Oké. Grote verrassing toen. In een prachtig mooi stiloer en daar stier ze. Ja. Dan bezit je wel wat kennen. Mooie, rustig onderin. Maar wat te rap naar de andere kant. Ja, nee. Voorlopig te min. Wietse Selwijk. Dat kan beter. Ze had nog een kans oer. En Bente Vlas doet er nog een centimeter bij, Frederik, hè? Eerste sprong 13,69, nu 13,80. Stiet hem mooi op de website, wij dat nemen. Tweede positie. Dus de hoeft maar hier nog in te gaan, alleen zijn buiten de finale. Thijs Vaassen. Kan die hier op eigen baten wat zien letten. Hij had hier dit seizoen inwezen dat PR opscherpen naar die 8 meter over. Toen wien ze hier natuurlijk al een vol lof in eigen hoes. Van hebben we dan een kandidaat uit eigen dorp die je meidwaan kent. Maar nooit al letter dat net zien. En we beneden op middelste bad Rutger Haastra. Staat de nummer 3 van het klassement. Hebben het al natuurlijk hoe jarig Wijnstra en Witsenauta. Die twee, een van die twee zal ik de kampioen worden. Maar goed, Rutger die is dus eigenlijk wel de kopman van de rest. Is ik nog maar 14 hier. Hele hoop van de jongens geen oer dus naar de juniorentakken meer. Maar Rutger die mag nog 2 seizoen bij de jongens leppen. Dus dat die Friese titel er eer komt, daar zit ik net doorheen. Hendrik Hatsen, die staat erachter. En Rutger sprong hier in wezen met een PR van 16,80 medio juli. Maar dat komt er nog net uit. Nee. Draai in de stok, uit koers. Ja, dan ben je eigenlijk voor het kanslees. Precies. Strak ik op Gonder. Ooit Fries jeugdkampioen, maar daar heb je niks van om. Maar het de krans is ooit al een keer om, want toen de tolen weer. Gerberg Steensma. Vliegen hier. Polsblessure. PR van Tretje 56. Hij had een nieuw PR nodig om bij de beste treien te komen. En dat zit er in deze sprong absoluut net in. Ik zei, liet het onkomen op haar laatste sprong. Ja, gelukkig kennen de mensen wel gewoon in een t-shirtje met zinnenbriltje op zitten. Maar Per Oerkeslien. Ja, weet je wie het? Stien weer in een Rijn. Weet je, sompetroviert. Krek op tiet. Is het waar naar de goede kant afschoot, hè? Ja, nee, gelukkig wel, want het is op zich, denk ik, vrij ideaal. Je hebt het zwaar, hè? Natuurlijk Lauwer iets minder wien.
En laten we er weer een beetje in de reg. We hebben altijd wel wat te wensen wat dat betreft. Maar die lijst van de zinnen, net te warm. Van de is ik lekker. Dus goed waar om te leppen. Dat kunnen we gerust concluderen. Middelste battenjarige Wienstra. Met in ongeval natuurlijk. Santje 0-3. Van Witsenauta. Op dit moment de eerste, maar eerst Jelle Douwe de Vries. Nou, Jelle Douwe de Vries. Dat zit er helemaal uit raar uit. Ja. Super sprong. En dit... Persoonlijk record. Hier zo'n in jongen. En dan hoe de 18 meter. Hoyt hem hem. Ja, Fouke en Gerrio. Nou, dat is die vrouw trouwens. Dat weer hem, hè. Even prioriteiten stellen. Dat is pieken op het eerste moment, hè? Oh. Dit is een verrassend mooi sprong, hè. De kunst is om die stok zo stil te klimmen dat je de tijd krijgt om te klimmen. Must. Over de top, aardig rechtdoor. En hij schudt het direct. Dat linksje van 18 meter, daar ben je wel heen. Wat heel aardig is, Frederik, is dat commentator Johannes, die meldt dat record stiet. Zie je hier. Je hebt in 2000 zo. 18 meter en 5 centimeter voor Jelle Douwe de Vries. Nou, zie je even slagen. Dat moet duidelijk wezen. Het Fries kampioen Ries van der Wal. Ja. Gefeliciteerd hem. Ja, als je coach. Ja. Maar hier, jarig Wienstra. Je ziet de zware sprong. Ja, die begint natuurlijk ook al te werken. Nee. Stiert nog redelijk safe op het tweede plak, dat bol. Maar hier je vanzelf graag nog een slagje de waarmeidje. En ooit natuurlijk wordt het proberen. Want dit hier, ik zag nog heel goed kloppen in. En dan iedereen helemaal rust. Inge Demmer. Keert als een raket naar de overkant. Dan ga je geen tijd om te klimmen. Ja, en dan is het een sprong om goud te vierten. Die stok die kan wel een heel lijn verder. Ja, Niels Koetsier die door de polstok zet is ik zal je hebben. PR van Jochetje 33. Ken dit hier, ik zat uit zijn slof zitten. Werken met 30 skip. En maak je dan een soort van transfer hier uw commissaris. Nou, zo slim is nooit meer net, meneer Brok. Zo slaapt verwekkend in de wedstrijd nodig ik ben net. Goed, hopelijk houden die erbij wordt. En komen er zo'n spectaculaire sprong dat ik meneer Brok als commissaris van uw skering en straks op een bankje stiet en uit de schroeven gaat. Niels Koetsier. Begon dus met een wiertsprong. Tweede sprong van Niels Koetsier. Kijk, die gaat nou volle bedroei, hè. En die komt in de buurt van die 18 meter lijn. Het zal het correct net wezen. Maar klimt wel bij het tweede plak voorlopig in de oorlogsklasse. Ja, de man herstelt een beetje. Hè. De eerste ronde weer hem zeer matig met al die wiertsprongen. Maar er komt nog meer lijn in. En hier dan Witsenauta. Ja. Lekker dat is juist dat die grote concurrent. Kop komt er niet. Dat viest vandaag is het helemaal net slim. Kijk je delen zo lekker wezen nou, hè? Sure. Witsenauta, ja, die zit er nou beter in dan niets krijgt. En die werd hoe dat bal schinnen. Ja, dit niet wedstrijden opbouwen. Ja, stapje voor stapje vooruit. Hij weet straks precies waar de stok staan had in de finale. En die knalt nou toch roem oer die Santje een hele meter heen. Ja, dat is precies goed, Frederik. Hij bouwt het mooi op. Want de stok kan nog een tikkeltje verder. En zijn zelfvertrouwen zullen alleen nog maar groeien. Ik denk dat Sigrid Bok maar exact hetzelfde van plan is. Die weet inmiddels dat Vardo van Akker met 14 treetje haar voorbij ging. Sjocht al maar heen. Ja, Sjocht al ik een heel brik. Nee, deze sprong zullen ze geen winst boeken. Nog geen paniek. Ze zit nog binnen finalisten. Niels Koetsier pakt inderdaad op dat plakje. En Santje zou je hier nog een keer die sprong. En Witsenauta, die verbetert hem onmerkelijk. Hè? Die gaat naar Santje meter 89 daar in deze sprong. En hij zit nog lang net in het topje. En gaat nog steeds te vlug hoor. Dus hier zit nog wel wat in het vet. Ja, maar wel een mooie uitvoering, een mooie sprong. Weet je? Ja. Ja, en hoe vier dat is, dat zullen we haast vergeten.
Dat wie centimeter zonder het scoresrecord bij die jongens van Agen Hulder. Precies. Al een mooi scorslien. 14 augustus 2010. Ja, dat is... Dat is Sonny Lien. ja. Nou, dat En zou Wietse toch wel... Nauta, die geeft het nou toch roemoer heen met die Santje 89. Ja, En dan kun je nou al spreken van een hele goede prestatie bij de jongens. Precies, ze vieren hier nog nooit net dus. Daarom is het scoresrecord. Ja, ja, ik heb wel uitlezen. En wij verwachten eigenlijk, ik denk, Frederik en ik, dat of Wietse op jaren Jood wel even door die 18 meter springt. Omdat ze dat dit hier al heel vaak dieren hebben. Maar dit is inderdaad een hele fraaie sprong. Santje 89. En Abeluk, die tegenhouder, die er verschrokken. Komt er hoor, maar maakt het net die sprong die erin gedachten hier. En dit is Jos Bethlehem. Van Driels. Nee. Ja, ik zal het gewicht heen en dan de wien erbij. Ja. Hier 45 stingen. Weet dat dat lang net genoeg is. Mat dus ik wat weg hier, maar ja, dit niet de lange eind net. Nee. Punt. Nou, dan wordt de wedstrijd zo staan gewoon toch een beetje iepen hebt. Ja, wel een paar mooie uitzitters, jongen. Maar vooral in die jongenscategorie weten we dat die man gewoon nog wel een meter verder kennen. Absoluut. En het is nou al een nice record, dus dat belooft wat. Ja. Tirza Bosma. Oh, wat jammer. Ja. Ja, het scheelt net een protte, maar al correct te volle. Niels Sigrid Bokma strakjes 3,31 meter noteerde. En dus nog altijd maar die trekjes aan 90. De nummer 2 is die de Famkes. Achter Vardo van Akker met 14 tretjen. En daarachter Bente Vlas met 83. Dat zijn op dit stuit de drie finalisten bij de vrouwen, bij de Famkes, mag ik zeggen. Maar Ik zou er persoonlijk geen moeite mee hebben in de finale weer. Want dat ben volgens mij de top 3. Hè. We zitten even nooit, hè. Maar ja, de Orenfamkes denken natuurlijk van, wij willen er ik bij. En gelijk hè. Maar een mooi stel in de finale. Ja, Minne Smit. Voorzienheid Jimmo Smit. Oud Leper. En hier een actief West namens Weesem. Een echte thuiswedstrijd voor Minne Smit. Sint-Pierre opschroeven naar 16,66 meter. Dat zo op dit stuit genoeg wezen voor een derde plak. Minne Smit. Get de hut oor, hè. Get de vlug oor. Ja, hij weet het. Op deze manier hel ik het net. Nee, en dat die crazy sprong van Tizian Bootsma van Nylon, 1590. Daarmee is hij dit stuit te redden. Verrassend. En dat is toch verrassend de nummer 6 van het klassement bij de jongens. Dus die beetje vreemde eend in de bijt. Maar op dit stuit wel keurig redden. En dat is netjes. Dreven Skiewink van Burgum. Kan soms echt mooie uitzitters produceren. Maar kennen dat ook in Wezen. Oeh, er weer een middelloop. Hij liep echt eerst betiet aan te zetten. En dan is voort de hele kracht uit de sprong. En dan hoef je net eerst met te prakticeren over het derde punt. Dan moet je gauw losletten om net zelf in die batta aan te stuitsen. Nee, daar zit geen pit in. Ja, dat wordt relaxed. Maar je zet dan wel die stok op scherp. Ja jongens, het is wel een FK. Ik zoek, ja, maar net sinds even wekker worden dreven. Maar er moet meer pit in. Dus ik een categorie Lieppers die het juist verlammen is op zijn FK. Omdat het toch orenspanning houdt. Dus elke orenwedstrijd. Ja, misschien is dat het Frederik. Ik weet het niet. Even een ooi over de bal van Daan de Vries. Dat kan misschien helpen. Ja, en alle scores liggen op dit stuit even stil. Dit is Wisse Broekstra. Even wachten op de eerste scores. Steert Vardo van Akker te wachten. En dat had ons te krijgen met het feit dat op de grote scores nog één Lepper in actie komen mat. Dat is Bouke de Jong. Bouke krijgt wel dreiging. Hij doet nou weliswaar kopje onder. Omdat hij stok correct net op de derde punt kan. Ja, het is toch behoorlijk vol op een bult. Dat is een goede zaak. Hoewel ik al een beetje merk, Frederik, dat is dat begint steeds meer mensen binnen die thuisbloem en dat van de buis volgen. Ja, de jongens verschillende mensen doen het. Die zeggen van nou, we luisteren hier een blok thuis, want het wordt toch de omroep samen in beeld gebracht.
Een van die mannen die op deze even de groeten is Gerard Vlieger. Gerard zei dus al het Fries kampioen. Had ik ter komst nu de midgetjes. Ja, hij zei dat is net verkeerd bedoeld, maar iedereen wil even een praatje met mijn maatje. Hij zei, ik zeg als het ware, die hele wedstrijd gaat om me voorbij. En ik lees maandje in de kranten wie de kampioen worden is. Dus hij zei, als ik thuis zit en ik jij dat commentaar er wat bij. En nou, hij zei, dan heb ik een mooie sneuntemiddje. En ik zie perfect. Wat er misgiet, de sprongetjes nog een keer in slow motion. Daar zit natuurlijk ik wel wat in. Ik woon daar maar net in sinds ze dat volgend jaar niet meer naar bezig hebben. In tegendeel. Maar dan ben ik meestal die keuze maatje. Bouke de Jong, de laatste van de tweede ronde. En ja, die viel hem echt briek in. Ja. En dan kunnen we die tweede ronde aansluiten. Voorlopig staan alle leppers in deze categorieën nog één keer op het batten in hun laatste kans om een finale plak te produceren. Ja, voor wat betreft de romsje van die beelden. Ja, deze live-uitsturing die wordt natuurlijk weer weinig herhellen op Snijn bij de omroep. Dus je kan lekker goed zeggen, wij zoeken sneu hier even. Precies. En Snijn zoeken eens even heerlijk met waarom. En dan gaan we ook alles zien. Vliegen, we verwachten die volgende hier toch op een bultje nog kreeg van Frederik. Geen excuses. Nee. Kom op. Nou, wat wel leuk is, de topklasse begint met Anne Galema bijvoorbeeld. In Nieuw-Zeeland, de regerend Fries kampioen. Maar Renske, die zit nog van de livestream, hè? 12 uur verschil. Ja, het is inmiddels 20 uur Ian, volgens mij, s'nachts. Al woorden verschil, ja. Het is inmiddels al snel te morgen. Maar die volgt op die manier. En Anne Renske bij deze, Jimmik welkom. De hartelijke groeten. Ja. En je informatie hem dan wel even volgens mij. Want ze bloeden ook nog sowieso 2 hier. En dan hopen we hun een keer weer te moertje. Hij hier die zilveren pols hier veroveren kent, hè? Terwijl we weer op regen dat hier de treden worden kent. Ja. Maar ja, goed. Dat is niet zo. De leidster bij de Famkes. Vardou van Akker. Sure. Weer een mooi sprongje, hè? Beetje scheef. Maar die gaat even in de wachtkamer en ik denk die 14 meter trekje, dat moet toch heel raar gaan, vond dat net genoeg wezen voor de top 3. Dus dan mooi Silse waarschijnlijk de finale Helly. Wisse Broekstra, die heeft nou mooier hoor. Prachtig. Ja, die verbetert het zelf, hè? Zo. Wisse Broekstra, de jongste jepper hier van het hele peloton. Ja, ja. Die meldt hem hier bij een creëze verbetering. Al 15 meter sprongen. Noteert. Wat had die de zenuwen goed onder controle? Ja, verbeterd. Prima, mooi. Omheen zijn bloeien. Maar die top demmers heen. En zijn PR is 15,72. Nou, dat dit er dik om pieken op het moment dat je op pieken moet. Dat is schugger zo'n prachtige sprong. Hè. Heel mooi die. Maar hoe vier is het? Want hij maakt oer de 15,90. Ja, maar misschien ben ik te positief. Ik zou zeggen een dikke 16. Hij maakt oer de 15,90 om die tweede positie oer te nemen van Ties-Jan Boortsma. Ja, we gaan voorbij de 16 meter. 16 meter en zo'n centimeter. Wat een topprestatie van Wisse Broekstra. Nee, persoonlijk record op zijn thuiskoers op het FK. Nou, beter ken eigenlijk net. Precies. Daan de Vries. Ja, die heeft wel wat te vlug hoer. 16,83 had er steen. Nee, dit zal te min wezen voor Daan de Vries om een bedreiging te varren met aast voor de senioren topklassers. Ja, en ik voor de top 3 in de oorgangsklasse, hè? Ja, een grote smile van Wisse Broekstra. 16 meter zo'n. Goh, wat er gebeurt. Siendijk kan al net meer stikken. Dat is dus Frederik 4 bij de jongste. Hij is 20 ongeveer is. Tredje. Ja, maar ik zeg dus. Dan hij nog een mooie tak op het En hij vleien. nog maar correct. Zo. Dus dit is wel een wonderbaarlijk verhaal, hè, die liet ze wissen. Ja. Dat wordt een grote kerel. Maar een Dijkstra. Kreeg zijn sprong. Maar ik zei wat briek. En dan weet Marek dat haar wedstrijd er opzet. En dit doen ze correct heel mooi. Ties-Jan Boortsma met 15 meter 90. Moet nou een handje verder. En dat redt er net op. Nee. Want Safir is nou ook. Wij kunnen beginnen te streekjen voor wat betreft wat nog in aanmerking komt voor de finale. Ties-Jan Boortsma met zijn 15,90 is voorbij. Je hebt toch Wisse Broekstra. Springt hier minder 4. En komt net in de jongensfinale. Waar het maar plak is voor de 3 beste leppers. Ja. Dat geldt voor alle finales. Uit zijn de senioren.
De seniorenfinale, de topklassers, daar zitten 5 man in de finale. En dat had weer alles te krijgen, maar dat op al die orenschansen 2 categorieën, 2 keer draaien leveren. Draaien famkes, draaien vrouwen, draaien jongens, draaien junioren. Dus daar 6 finalisten op het batten. En bij de topklasse 5, dan is het ongeveer gelijk verdeeld. Ja, natuurlijk. Kijk, in de oorgangsklasse daar springen 8 jeppers. En bij de senior topklasse 8 jeppers. Die kunnen al in de finale hellen. Dus van de 16 vallen er derde 11 wouwsoestjes kennen. En bij de andere categorieën van de 8 vallen er 4 wouw. Dus dan is die verdeling ik weer in balans. Sietse Hazewindes van Verwert. Nee, dat zit ik helemaal verkeerd. Excuus daarvoor. Jesper Demmer zeker. Oeh, ja, dat wordt weer een zwempartij. Ja, hij moest wegje. Hij bloed redden. In de oorgangsklasse. Maar daar komen haast nog 8 topklasses boven. Ja, Bente Vlas. Kan die nog wat doen? On haar stoom? Nee, die verbetert haar net. En blijft dus voor eerst op het tweede plakje staan. Trekje 80 is de drompelafstand voor de finale bij de famkes. En dat is een gevaarlijke afstand. De nummer 12 van het klassement. De Thomas jongens, de grootste concurrenten van Sigrid. Ja, Blix Katers, die zet het nou toch even. Die houdt het spannend van haarzelf. Sietse Hazewindes. Ja, daar weer. Vassien, tweede sprong. Bart Helmholt, die raast hem haast naar de andere kant. Maar zocht ik dat zit in het spel. Voor de tweede keer breek ik het en te wetter. Nee, nog geen succes voor de jongeman uit Verwert dit hier. Maar hij is ook nog jong. Hij kan nog een schotje mee in die jongensgroep. Hierbij ziet ze toch echt de indruk dat de Wien hem pakt, hè? Want dat poest het dan toch even behoorlijk. En ook wel een beetje fut, maar hij stiet dan stil en kreeg op dat moment die hij de pech dat de Wien hem pakte. En ja, dan giet de polstak net op de punt. Bart Helmholt, nou dat zei natuurlijk wat. Toen Bart stoppen maar 4 rijden vorig weer. Of hij natuurlijk sinds de wie krijgt nu nummer. Ja, zoek hij wel naar talent. En dat had hij voor in Sietse Hazewindes. Dus dat nummer, daar had ik kregen. Hopelijk komt dat lekker nog eens in ver. Goed, zolang is nog net. Dan hebben we ontnota nog net een soort verrassingen. Uit zijn natuurlijk die Wisse Broekstra. Die hem als jongste deelnemer gewoon in het geweld mengt in die jongensgroep. Ja, en een PR springt en er gewoon voorlopig bij zit. Dat is gewoon gewoon. Maar dat hebben we wel een beetje verwachten. Ja, maar toch leuk dat het al gebeurt. Zo Ik denk dat dat record Joort nog wel eens ja, daar gaan wij wel verpulveren wordt. Absoluut. Ja, en deze jonge dame, Femke Rispers, zit nog net bij de beste treien. Nee. Maar ken wel met speelsgemak hoe die 14 meter komen. Alleen kan ze dat Joert. De nummer 4 van het klassement. Laatste kans voor Femke Rispers. Ja, Dit keer volle beter, ja. Ja. Dit is wat ze kent. Uit het meer bij. Door hinnen pompen. En zij neemt gewoon heel brutaal de leiding oer. En dan kunnen we echt constateren dat Bente Vlas exit is. Bij de famkes. Ja, verrassing en Horst al Piet. Het is technisch ik. Heel mooi dat kopje erbij. Sterk. Die springt knap uit. Ja, nee, sprong mooi aanmaken. En dan die vreugde van jongens. Missie geslaagd. Prima die Dikke 14 meter. En die zet de boel even op de kop, Frederik. Ja. En dan is de eerste verrassing in feit. Want waar hier nou toch dat Bente Vlas net eerst in de finale zit. Nee. 14 meter zo'n 30. De naaie lierende positie bij de famkes. En dat is een sprong. Bij het Klaskenau dan wel eens Fries kampioen maar west is. Precies, ja. Nee, mooi dier. Heel mooi dier. En die zet de boel even op de kop. En dat is alleen nog maar leuk. En dat betekent ik voor een Sigrid Bokma dat ze direct verder ontwerp moet. Wilst Rutger Haaskan is correct te kwad kwam in zijn sprong. Hij weet dat zijn FK erop zit bij de jongens. Twee keer de Famkes kampioen, want de Famkes categorie is nog vrij nee.
2 verliezen Maureen Poys, 15 meter 18 en vorige keer Sigrid Bok maar 14,72. Dat ben de kampioensafstand. Maar ja, we zijn net zo vier, maar we gaan die kant wel langzaam maar zeker op. En dat is een goede zaak. Ja, Gerbrich Steensma had een dik persoonlijk record nodig. Wol zij bij de beste trein eindigen. Zit dat erin? Nee hè? Nee, bij lange na net. Ze moest ik werken vanzelf. Precies. Nee, we kunnen weer een streekje zetten in de groep die nog in omwerking komt voor de finale. Gerbrich Steensma van Warfstermoen is eruit. Is kleerjood. Ja, en deze man, hè, die sprong een PR. Heiden Skipster. Hij is verbeterd op mooi 8 centimeter. Maar het is toch een verschil, hè? Santje zo'n jongetje op 18,04. Dat klinkt toch heel los. Een wezenlijk verschil. Ja, en dat een PR zie je niet stiet. Nou is Jelle Douwe ongeveer 4, 6 jaar het er net weer. Hij is stoppen. De burgerij van zijn huid doen om. En hier is ook iets van, ja, ik mis dat werpen. Net alleen nog om het werpen, maar ik om het sociale gebeuren. Ik heb gewoon een hobby nodig. Ik ga wel werpen. Nou, en dat doet vertuten. Dat moet duidelijk wezen. Ja, persoonlijk hoop ik net dat 18,04 genoeg is voor de finale. Want dat zou betekenen dat we net een geweldige wedstrijd krijgen bij de senioren topklasse. Maar Jelle Douwe zal er ook zo denken. En het is dit hier wel vaker nog gebeurd. Dat een afstand van 18,04 genoeg is voor de finale. Maar dan weer vaak de topklasse net compleet. Zit er nog meer in van Jelle Douwe de Vries. Zijn treden sprong. Maar het gaat weer heel aardig, hè? Het gaat weer heel aardig. Ja. Hij komt in de buurt van het balsje. Is een beetje minder vier. Maar hij springt een topwedstrijd voor Zino aan. Ja, dat is altijd mooi dat blije meisjes, vind ik. Daar ben ik zelf altijd al zo kleurig van. Dat tjuffen bij Jelle Douwe. Hij nou natuurlijk die super lange top op die stok van 11 een hele meter zetten. En dan springt zijn poster vertrek je een hele meter. Ja, dat dan slag het. Maar goed, die 18,05, hij zal afwachten dat dat genoeg is voor de overwinning in de oorgangsklasse. En dat ben toch een paar die er nog in kennen, hè? Niels Koetsier, Jos Bethlehem. Dat binnen dan Sigurste concurrentes. Attentie voor Jarig Wienstra. Wat nou moet gebeuren? Want Ekpie had hier een scoresrecord in de hand. Jarig Wienstra, hier nog wat vlughoer. Ja, nee, hij zal staan blijven, denk ik, op die 16,69 van zijn eerste sprong. Nog altijd roem op het tweede plak, dat wel. Het is een heel groot verschil bij Jarig en Wietse. Wietse die bouwt die wedstrijd op, die zit er lekker in, zit goed in die wedstrijd. En Jarig begint op 7, 16,69, is niks mis mooi. Tweede sprong, dat zilder ultieme sprongmaatje. Kriet er hem net door de punt. Nou, die stak maar weer wat dichterbij. Beetje leger in ik. En dan kiest dus weer als een raket naar de andere kant. Ja, dan krijgt hij weer dit gebaar van verdorie. Ja. Dus die is aan het ziekje. En ja, hij is frustrerend, want je weet hoe ver dat je kennen. Precies. Hij zal hopelijk met 16,69 de finale hebben, want hij heeft er absoluut niet thuis. En dan heeft dat 2 sprongen. Maar hij zit, denk ik bij hemzelf even te piekeren. Wat doen we dan straks? Zijn broer coacht hem. Nou, ik heb altijd zijn mijn broer zijn, luister goed naar mij, dan komt het goed. Maar zodat ik daadwerkelijk doe, dan moet je maar afwachten. Niels Koetsier. Zal ik Griff een onval aanvallen op die koppositie in de oorlogsklasse. Is dat echt wel een beetje onze stand verplichten. Komt uit die topklasse. Qua klassement moet er dat ook kennen. Tredensprong van Niels Koetsier. Kan hij en nee hè, die gaat helemaal in koers. Nee, die blijft staan op Santje 55. Tweede positie, dat wel. Oei, en hier de Sigrid dan. Die toch een beetje schrokken is van Femke Rispens. Wij al eer in positieve zin. Maar 4,30. Ja, en zal ze nog een gooi te maken. Want ze wil natuurlijk als beste die finale in. Maar dat zal absoluut net onorde wezen nou. Zij stiert voor eerst gewoon op het tweede plak. Ja, wat ik zeg. Sigrid Bokma stiert op het tweede plak. En Tirza Bosma, ja, bij een PR van 14,29 komt nog. Die zal maar uit haar slof springen. Zullen we het dan beleven hier? Ja, dat zou wel een daver in de verrassing blijven. Absoluut. Eerst Wietse auto dan. Waarvan wij zijn die boutje wedstrijd zo lekker op. Surres. Ja, dit is... Oh, dat komt de kampioen. Nee, hij heeft drie. Nou, hij had vast even een flapprioeken, want dit kent hij dus. Hè? Een stok stil klimmen en dat loederjocht er ook in. Wat een zit er haast in het publiek, hè? Wat een dreiging. Nou, ik denk dat met name Jarig Wienstra achterop een bouw denkt... Oei, als iemand rug giet, dan springt er een dikke 18 heel, 18 zontig.
Jongste telg uit de familie Nauta. Giet er niet Briek. Oh, dit was schande, hè. Maak het een sprong wel houden, dat is ook prima. Laten we dat net vernemen, hè, Viette. Dit is de jongste telg uit de familie Nauta. Ja. Zijn broer Jan Teerde, die zal als een gooide naar de haartries bij de junioren. Juist. En Klaske, zijn oudste zuster, die zal even beziekje die titel bij de vrouwen hier weer te sneupen. Ja, hij heeft speciaal een paar extra grote speakers ongeschaft. Zo van hoeveel knallen met Rionine Murren? 1, 2, misschien wel 3. Het is net onmogelijk. Nee, zeker niet. En wat kan Jos Bethlehem nog in zijn laatste voorrondesprong? Concentratie. Wie de man uit Drils. Kan er hem nou wel een derde punt krijgen? Ja, dat lukt. Maar hij kan net genoeg hechten krijgen. Nee. Hij moet genoegen nemen met een positie in de middenmoord hier in de oergangsklasse. Sprong van Wietse wordt net opgeten, zeg ik. Tirza Bosma. Ken die dan hier voor de grote verrassing van de Dijswarje in die categorie Famkes? 3,98 meter gaat ze nodig om Sigrid Bokma uit die finale te springen. Maar dat zit er net in. En dus zwijnt Sigrid Bosma hier een beetje. En hebben we toch een verrassende volgorde in die Famkesgroep. Absoluut. Leuk voor de wedstrijd, leuk voor de finale. Abeluk Stedenhouder. Zo. Er zijn een soort jongens die het naar rechts aanzwaaien. Ja, Soer de wind der invloed op haar. Als Jos naar die grote Friese vlaggen boven op de Cerke Tour. Precies. Ben Komt helemaal die eerst. skeer van voren. Ja, dat is mooi van het scootjeszil. Ja. Maar van het leppen, ja, dan gaan ze er wat minder mee. Die vlaggen stiert aardig strak. Ja, Nee, dus... Blikse kaarten, Mr. Jen. De beste poesters. En je komt er dan een meter of zo'n 8-0 van omheen. Ja. En juist dan doe je Had er greep dan- door de wind. Had er dan een krek om spant. Ja, dan is dat verhipte lastig. Dat jouwt niks. Voor iedereen hetzelfde, dat wel, maar vaakste lichtgewichten binnen wel een beetje in het nadeel. En die wat zwidder is, wat sterker. En zo'n Mark van der Waal dan een punt af van, laten we dan eens omwisselen bij de topklasse. Ja, Die ja. zitten hier wat meer onder de BM'en, wat achter de tent is zo'n die er minder last van haar. Ja. Ze hebben duiden. Joet zeker met deze win. Hij de volle meer leiden. Dat klopt. Ja, ik bij de vrouw hield dat het voor iedereen hetzelfde is. En juist de Marit is toch wel een krachtig vrommeske dat je denkt, het kan super wel wat in die voordeel wijzen. Alleen is het al wel lastig om een hele vierde sprong te maken, dat begreep ik. Nou ja, ik had mij maken dat Bart Helmond destijds in Jaarsveld voor het eerst oer de 21 meter sprong. Bij een keiharde seatbeam. Ja. Hij rekke finaal naast de stok. Juist. Zo al ophoren. Zijn coach aan het Hofstede op. Toe jongen, klim ik in erachter zitten. Ja. En hij wil stilstaan. Hij klimt erom en hij springt 21 meter. Maar zo'n windkracht van de seatkant. Dus Het kan wel. onmogelijk is dat weer net. Nee, je moet een beetje corrigeren kennen. Maar dat is met alles zijn blijven. Nee, dit keer voordat al hem is. Drevis Skiewing. Die had een missendij. Draaien wie het sprongen. Ja, dan ben je helemaal van niks naar wezen te gaan. Ja, dan weet je in ieder geval hoe het wedstrijd eruit ziet. Minne Smit. Die had ik wel eens roem de 16 meter lept. En zo dus nog finale plakje voor over die kennen. 16 meter zo maar er dan voorbij. Minne Smit. Die keer denk ik toch te scheef. Om die verrassende Wisse Broekstra uit de jongensfinale te horen. Springt toch een aardige wedstrijd. Minne Smit, 15-42. Die heel lang mee voor het podium. Maar komt hier nou dan toch in die derde sprong te kwart. Om die 16 meter zoon van Wisse Broekstra om te vallen. En dat die sprong naar West is dan nog even iets pauze. Dan zult er even Vreesburg.
En dan die vreesbal. Ja, en er is nogal wat wetter vallen, Juster en Van der Moor nog. Dus bij Jerk krijgt dat ze hier in Weesum dadelijk even de tijd nemen om het zombed nog een keer extra te vrezen voor dat het tweede blok de topklasse vrouwen, de junioren en de topklasse senioren uiteenzetten zullen. Preventief even het zombed wat losmeidje. Dus we krijgen dadelijk even een korte pauze. Uit veiligheidsoverweging. De laatste sprong is voor Bouke de Jong in deze ronde. Bouke de Jong, een PR van Santje 22. En hij zal nog een heel eind verder, maar wil hij de top 3 hier in de oorlogsklasse helje. Toen kwamen ik tot op de centimeter, namelijk de centimeter 10. En zo weten we zich prima te handhaven binnen de inwerksklasse. Dat is natuurlijk alleen maar nog. Maar nu zit het er voor. Nee, dat zit er absoluut net in. En dat betekent dat we ons hier even op meidje voor een kwart intermezzo, een kwarte pauze. Het zombed zal even opnieuw vreesd worden. De trekker in de vierde is al onderwijs.